Dio Baldas, coercities. Ik ken de CD, maar ze geven me kogels. Een CD of kogels, wil je hier reclame maken? Om blaffers te kopen? Fuck you. Ga fuck you, check naar je uur. Fuck you, ik wil niet pakken. Fuck you homo. Fuck you homo, ga weg. Homofiel. Jij bent een grote pedofiel. Haha. Nee, het raamt, het slaamt, het raamt. Fuck, ik klaar, ik ben te klein. Schiet je af en meter met de kin. En dan zeg ik, wat gebeurt van de jeugd tegenwoordig? Ik ken het net, maar die zijn in mijn nep. Ik zit op internet, maar jullie zijn allemaal nep. Pedofielen schiet ik af, jullie zijn niet rappers. Maar jullie zijn de neppen, maar ik schiet jullie allemaal af. Met mijn maten hebben ook blaffers. Maar ze hebben bazooka, dat is veel erger. Je zit te wachten buiten, of in je auto, of in de straten. Boom, kaboom. Ik ben moslim, sorry, oslim, sorry, voslim, moslim of niet geen moslim. Ik ben terrorist, ik zet een bom, maar ik ben autistisch, dan zeg ik waarom. Zomaar niet meer aan mijn lopen. Flik, ik kan mijn kloten kussen. Alle rest, fucking nest. Ik zit iedereen in een nest, fucking neus. Maar rust. Ik ben rustig. Ik ben rustig. Fuck dus. Jullie zijn lusters. Ik weet geen lusters. Maar fucking kan je niet lusten. Steek die vinger zelf in je reet, fuck you. Poept geen ander in de reet. Steek de pink in je tijd. Steek je fucking in de reet. Je verkracht door je vinger. Door mijn dingen. Jullie krijgen volle keer geen kinderen. Vuile pedofielen. Jullie willen zien of rappen? Kom, ga slapen. Tot ik in slaap doodmaak. Fuck it, zit me stikken. Kom maar niet meer stikken. Ik heb een stick van stikken. Stikken van de computer. Ik stik aan jullie stikken. Allemaal stikken. Weet je wat stikken is? Ik pak een zak, ik trek het over je hoofd. Maar kakken. Kom maar eens wat plakken. Kom maar een kakken halen van Marani. Toma Nomatana is mijn lief om Mahana. En ik visie. Ik heb geen missie, ik breng de missie. Ik krijg toch wel missies.